Hoi en welkom bij een nieuw filmpje. Vandaag wil ik graag met jullie aan de gang met een nieuwe stempelset uit de nieuwe jaarcatalogus, want hij is uit en hij ligt hier voor me. Eindelijk mag ik jullie de binnenkant laten zien, maar ik zal er niet helemaal met jullie doorheen bladeren, want het is echt een giga vol boek met inspiratie, met prachtige producten, bekende producten en uiteraard heel veel nieuwe producten, waaronder de Bird Ballet. Met het prachtige papier. En vandaag wil ik graag met jullie aan de slag met, ik zoek hem eventjes op, deze geweldige Over the Moon stempelset. Ik denk dat het een van mijn favorietjes gaat worden. De koetjes, ja, Nederland en koetjes heeft gewoon met elkaar te maken. We kunnen niet zonder elkaar. Dus ik wil heel graag aan de slag gaan. Ik leg mijn catalogus even opzij en ik laat jullie even zien welke kaart ik met jullie ga maken met een bijpassend envelop. Dit kaartje gaan we samen maken, dus laten we snel aan de gang gaan. Je hebt hiervoor nodig een envelop. Ik heb een stuk Thick Whisper White Cardstock gepakt van 29 cm bij 10,5 cm. En deze heb ik gereeld op 14,5 cm en dubbel geklapt. En die vouw ik nog even extra met de vouwbeen. Dan heb ik een mat van Balmy Blue. En dit is 14 cm bij 10 cm. Die gaat daar bovenop. En daarbovenop gaat een mat van Whisper White Cardstock van 9,5 cm bij 13,5 cm. En hierop ga ik alles doen. En daarnaast heb ik nog een klein stukje restant Whisper White nodig. Dus laten we snel beginnen. Ik ga eerst wat stempelen. Nee, laat ik eerst even gaan sponsen. Want dat is gewoon wat makkelijker. Ik gebruik hiervoor Balmy Blue inkt. En ik pak er even een kladbriefje bij. Want ik ga met een sponge dabber. Prik ik hier op mijn inktpad. Ik haal het meeste inkt er even vanaf. En ik ga hier cirkeltjes draaien. En dat doe ik heel zachtjes. En ik maak er een beetje beweging omheen. En met een draaiende beweging probeer ik gewoon een beetje een achtergrond te maken. Ik ga eentje naar beneden. Ja, en deze achtergrond kun je net zo gek maken als je zelf wil. Je kan hem helemaal vullen, je kan meerdere kleuren gebruiken. Maar ik heb ervoor gekozen om alleen de Balmy Blue te gebruiken. Hoe vaak je er overheen gaat, hoe donkerder het wordt. En ik ben een beetje ongeduldig en ik druk iets te hard met mijn sponge dobber, waardoor je een beetje dat vlekkerige krijgt. Maar dat vind ik persoonlijk juist wel een beetje mooi in dit geval, dus dat is een gelukje. Ik maak ook nog een rondje van achter het tekstballonnetje. Zo. En dan ga ik even kijken zometeen of dit genoeg is. En is het niet genoeg, dan kom ik er gewoon nog eventjes mee terug. Het ziet er nu een beetje gekkig uit, maar het komt echt wel goed. Zo. Dit rondje wil ik ietsje groter maken. Zo. Dan neem ik, oh deze leg ik opzij, mijn Memento inkt, mijn zwarte inkt. En ik neem deze koe uit de stempelset Over the Moon. En mijn restant papiertje. En ik inkt hem, of ik stempel hem bovenop dat stukje. Dan neem ik het tekstballonnetje. en deze stempel ik ernaast. Dan ga ik het koetje eerst inkleuren met de Stamping Blends. Bij dit koetje heb ik zwarte vlekken gemaakt en ik dacht, deze doe ik eventjes andersom. Lijkt me leuk om het verschil te zien. Hiervoor gebruik ik mijn zwarte Stamping Blends. Ik denk dat ik de kleine punt neem, want dan kun je gewoon net wat beter sturen. En dan kleur ik hem gewoon helemaal in. Ik probeer het geconcentreerd te doen. Maar ik wil voor jullie ook een beetje opschieten, dus daar moet ik even een middenweg in vinden. Zo, de hoefjes sla ik over, want die maak ik echt donkerder. En je kunt uiteraard schaduwen aanbrengen, maar ik vond het leuk om hem nu gewoon helemaal in te kleuren. Zo. Waarschijnlijk hoor je wat kinderen op de achtergrond. De buurkindjes zijn lekker aan het buiten spelen. Na een dagje regenen en kwakkelig weer zijn ze weer heerlijk buiten op de trampoline. Maar ik denk dat je dat kan horen. Zo. Dan neem ik nog dit pootje. Zo. Dan neem ik de donkere zwarte. En dan ga ik de haartjes mee kleuren. Het staartje. En nu bedenk ik mij, ik ben vergeten het staartje de lichte kleur in te kleuren. De hoefjes. Oh, ik zie hier een klein puntje wat ik overgeslagen heb. En dan doe ik nog even het staartje. En zo. Dan heb ik de roze genomen. Lichtroze voor zijn buikje. Nou, tijdens het filmen kwam ik erachter dat de camera stil was blijven staan. Dus ik ben inmiddels een stukje verder. Ik heb het koetje en het denkbolletje inmiddels uitgeknipt. Ik heb hem ingekleurd met de zwarte Stamping Blends, de roze, het belletje heb ik met de gele gedaan en het hartje uit het denkwolkje heb ik met de Stamping White marker van Melon Mambo gedaan. Dus ja, sorry, dat hebben jullie nu eventjes gemist. Daarnaast heb ik een Clear Wink of Stella genomen. En daar heb ik door het puntje zo langs de rand van de dop te halen, heb ik spelletjes gemaakt op mijn blaadje. Waardoor dit net even iets extra's krijgt. Dus, en ik heb inmiddels de tekst gestempeld. Maar ja, dat is niet zo heel spannend. Ik ga eerst alles even in elkaar zetten voordat ik het koetje erop plak. Dus ik plak deze mat. Plak ik op mijn basiskaart. Dat doe ik zoals altijd met mijn Tombow. Dan plak ik deze mat daar weer bovenop. Zo. En dan pak ik mijn Dimensionals. Die ben ik even aan het zoeken. En achter op het koetje plak ik een paar mini Dimensionals. Zo. En achter het denkwolkje plak ik een grote of een normale Dimensional. Dan haal ik de achterkantjes eraf. Zo, en dan plak ik het koetje hier op mijn kaart. En dan het denkwolkje hier bovenaan. Dan ben ik bijna klaar, want ik wil de envelop ook nog een beetje versieren. Hiervoor neem ik mijn Memento inkt. En weer het koetje wat ik ook op de kaart heb gebruikt. En die stempel ik op de voorkant. En het denkwolkje stempel ik daarbij. Zo. En dan is mijn kaartje klaar. Ik heb twee versies. Eén met een witte koe met zwarte vlekken. En een andere een zwarte koe met witte vlekken. Welke vind jij het leukst? Ik kan eigenlijk niet kiezen. Ik vind ze allebei even leuk. Wil je deze nieuwe set nu ook bestellen? Stuur mij gerust een mailtje. Dat mailtje kun je sturen naar danielle.kassing@gmail.com en ik verzorg je bestelling graag. Dit was het voor vandaag en heel graag tot een volgende keer. Doei!